Lambert Hendricks, achter ons staat een fantastische fitnessruimte. Hoe is dat idee eigenlijk ontstaan? Nou, het idee is eigenlijk een jaar terug ontstaan. Gelegen in het feit dat ik 2 jaar terug voor de eerste bij Mark de Mol terechtkwam. Ik had zelf een blessure. Ik moest vitaal worden, ik moest fit worden. En in het eerste jaar dat ik met Mark de Mol de training aanging, merkte ik dat ik door die training die hij gaf veel fitter werd, veel energieker werd. Ik stond positiever, ik sta nu nog steeds positief in het leven. Maar daar wil ik graag onze medewerkers ook meegeven. Want ik denk dat dat ook onze organisatie helpt om een vitale organisatie te blijven. Vitaliteit zie ik als positiviteit, energiek, levenskracht. En op het moment dat onze medewerkers dat uitstralen tijdens hun werkzame arbeid, dan denk ik dat dat onze organisatie ook helpt. Uiteindelijk helpt dat met als doel beste werkgever in 2022 te worden. En 2022 hopen we ons 100-jarig bestaan te vieren. Unique is eigenlijk een lifestyle concept bestaande uit 5 pijlers waarin je de basis gaat vinden, dus de balans. Dus je gaat op zoek naar de jouw juiste balans voor voeding, training, werken, leven en ontspanning. En iedereen is daarin bijzonder en uniek, dus iedereen heeft een eigen balans. De eerste paar weken zitten we hier al op, hè? Hoe kijken we er terug? Nou, ik vind het vooral heel erg leuk. In het begin waren mensen sceptisch, hè? Van sporten onder werktijd, hè? Moet dat nou allemaal? Dus in het begin, ik ga echt niet meedoen, hè? En nu krijg je van wanneer mag ik? Dus de volgende groepen gaan januari, februari starten. En mensen zijn enthousiast, dus leuk. Ja, superleuk. Inspirerend ook om met collega's gewoon actief bezig te zijn. Naast het dagelijkse werk. Ook het samen sporten verbindt. En naast dat we heel fit, vitaal zijn, geeft het ook wel een bepaalde competitie intern. En dat is mooi om te zien.